Het is de komende dagen drukker in het Dordrechts Museum. Er zijn opvallend veel jongeren te vinden. Vandaag en de rest van de week ook nog zijn de cultuursafari-dagen, of de CKV-dagen zoals het vroeger heette. En dat zijn dagen waarin jongeren van heel veel verschillende scholen in Dordrecht kennis maken met alle culturele instellingen die we hebben in Dordrecht. Ze mogen even komen ruiken, proeven, snuffelen aan wat wij allemaal in huis hebben. Het zijn allemaal hele korte bezoekjes, een half uurtje, dus dat is echt... Nou, ontzettend kort, veel te kort, maar het is de bedoeling dat ze even gewoon een idee krijgen van wat hier binnen is. Want vaak is het toch een beetje een soort van enge instelling, een museum. Ja, daar hoor ik eigenlijk niet thuis, dat is niks voor mij. Ik blijf wel even hier buiten wachten. Maar het is de bedoeling dat ze even naar binnen worden getrokken. En ja, ze zijn altijd welkom om weer terug te komen. Dat enthousiast maken lijkt ondanks de korte bezoektijd aardig te lukken. Je ziet heel veel dingen waarover je nadenkt. Dus je bijvoorbeeld... Die zandloper met de baksteen erin, ja, dan sommige mensen denken echt van ja, het is gewoon een raar kunstwerk. Maar ik koppel er dan gelijk een gedachte aan van wat die persoon zou bedoelen met dat kunstwerk en wat zijn bedoeling ermee zou zijn. Het museum wordt normaal gesproken vooral bezocht door 60-plussers. De instelling wil ook meer jongeren bereiken en daarom werken ze sinds 2014 samen met middelbare scholieren in het project Take Part. Ze zijn bezig om een persoonlijke klik te maken met kunst. En ons en de rest van de jongeren te leren hoe je dat kan doen. Want de meeste mensen denken dat je voor kunst heel veel moet weten. Over kunstgeschiedenis, of over geschiedenis, of over hoe dat is ontstaan. Dat hoeft niet. Als je gewoon uitgaat van je eigen interesse en je eigen belevingswereld, kun je ontzettend veel met kunst. En dat is eigenlijk wat wij jongeren willen meegeven. De deelnemers uit de projectgroep mogen ook echt meedenken over hoe het museum aantrekkelijker gemaakt kan worden voor jongeren. Ze hebben daarvoor een speciale website aangemaakt. Op take-part.nl laten ze zien hoe zij kunst beleven. De cultuursafari duurt nog tot en met vrijdag.